Leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe vlog van mij. Gewoon even naar de school gaan, je hoeft niks te doen, gewoon even daar zitten, dan doe je in ieder geval iets. En dan maken we hier ook natuurlijk een beetje van die rommelige babyhaartjes. Ja, precies. Nou, daar liggen we weer op de spoed. Helaas moet ik blijven. Ik denk dat mijn haaruitval is begonnen. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag. Leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe vlog van mij. Oké, nou, ik had natuurlijk van tevoren gezegd dat ik de leuke momenten ga delen en de minder leuke momenten. En dit is een minder leuk moment. Want daarnet werd ik wakker, toen zijn we gewoon naar beneden gegaan. En ik heb ontbeten en dat was op zich prima. Alleen toen zat ik net op de bank en Michael zei, ja, je moet echt even naar buiten, je moet echt even wat gaan doen. Want als je actief bent, dan voel je je ook beter. Want ik voelde me een beetje gewoon nergens in, zeg maar. En dat had ik gisteren ook heel de dag. En toen zat ik op de bank en toen overviel me eigenlijk in één keer. Toen moest ik heel hard huilen. Toen zei Michael van, ja, kom maar even opstaan. Dus toen pakte hij me zo in mijn armen. En toen werd ik heel misselijk. En toen moest ik ook echt overgeven. En heel hard huilen. En nu weet ik eigenlijk niet zo goed wat er aan de hand is. Maar ik ben gewoon een beetje depri. En ik hoop dat de misselijkheid een beetje wegtrekt. Want dat is wel echt vervelend. En dat overvalt me ook echt heel erg. Want ik had het helemaal niet. Ik had al heel lang niet gespuugd, dus dit is in één keer heel plotseling. En toen had ik overgegeven en toen stond ik hier net en toen zei mijn collega's, dus toen moest ik weer even huilen. Ik weet niet waar het vandaan komt en ik weet ook niet waarom ik me zo voel. Ik sport. Ga je het alleen overleven? Ja. Wat ga je nog doen? Blijf je thuis als ik terug ben of wat ga je doen? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik heb ook niet mee. Leef je kleren aan gaan doen. En gewoon even naar de school gaan, je hoeft niks te doen, gewoon even daar zitten, dan doe je in ieder geval iets. Maar ik wil gewoon even niks. Maar van niks, dan ga je alleen maar, dan heb je dit. En je voelt. Voel je het de afgelopen uur op de bank dan leuk? Nee. Ook denk je dan dat het beter wordt als je hetzelfde blijft doen? Niet toch? Nee. Nee, dus je moet iets anders proberen. Oké, ik heb mezelf weer een beetje bij elkaar geraapt na mijn mental breakdown. Misselijkheid is ook weer weg, gelukkig. Dus dat gaat echt een stuk beter. Maar goed, nieuwe weekvlog dus. Ik denk dat dit een soort van goed moment is om een keer toe te lichten wat eigenlijk het thema van mijn hele YouTube-channel is. Je ziet altijd overal staan overleven. Dus overleven met Daphne Kapaan. Nou, overleven kan je eigenlijk op drie verschillende manieren opslaan. Eén daarvan is overleven. Dus letterlijk overleven als in ik heb kanker gekregen. En hoe ga ik deze kanker overleven? Tweede is ik ben ondernemer. Ik werk in de beautybranche. Ik heb een eigen pand. Ik heb mensen die voor mij werken. Hoe overleef mijn onderneming? Mijn ziekte eigenlijk. Dus hoe combineer ik het ziek zijn met ondernemer zijn? Dus dan gaat het overleven letterlijk over mijn onderneming. En dan de derde is overleven. Dus het gaat over mijn leven. Dus dat is het thema van mijn YouTube channel. Ik denk dat dit ook een goed moment is om even toe te lichten. Dat vind je het leuk om naar mijn video's te kijken? Klik dan zeker even op die abonneerknop alsjeblieft. Zo, ik ben even in de salon. En ik heb even lekker met Hanje gekletst. Oh. Hallo. Over gewoon hoe alles een beetje gaat tot nu toe. Dus het was even leuk, was gezellig. En nu gaan we dus even buiten schilderen, want oh, Michael gaat dat doen. En ik ben de opzichter. Want ja, het zag er natuurlijk echt niet uit met die witte strepen. Dat kon natuurlijk echt absoluut niet. Dus nu hebben we het even geschilderd. Oh, het ziet er eigenlijk al best wel goed uit. Nice. Begint het te regenen? Dat is niet goed. Oh, maar dit is echt al much better. Kom. I like. Je staat er lekker wel op. We zijn eventjes een wedstrijdje kijken bij de korfbal. Normaal korfbal ik, maar nu kan dat eventjes niet. We
is je plek. Kom op, jongens. Woehoe. Tirobi. Oh, jammer. Heb je, pak die bal. Nou, gaat lekker, jongens. Zo, wij hebben even boodschapjes gedaan. We hebben lekker een borrelplank gemaakt. En nu gaan we even Formule 1 kijken, want dat is weer begonnen. Heerlijk. Ik hou van lekker eten. Lekker weekend vieren. Goedemorgen, het is vandaag zondag. En ik heb even lekker een fruitsaladetje gemaakt met een bullshit. Ik heb gewoon fruit gesneden in een bakje gedaan. We hebben gezellig met vrienden afgesproken in de stad. We wilden eigenlijk even een rondje op de boulevard lopen, maar het is echt super slecht weer. Dus dat zit er even niet in. Dus nu gaan we gewoon eventjes naar de stad en dan doen we daar even een koffietje. Gezellig. Even de auto aan de oplader zetten en wij zijn daarna lopen we terug naar huis. En het was super gezellig met vrienden. Alleen het was dus echt super rumoerig daar. Dus dan kan ik niet echt filmen. Dus dat was wel een beetje jammer, want het ziet er altijd zo leuk uit. Goed, dus nu gaan we weer terug naar huis lopen. En ik ga niet zeggen waar we zijn geweest, want dan ga ik gratis promotie geven. Dat ga ik niet doen natuurlijk. Maar nee, het was leuk om iemand, gewoon die vrienden weer even te zien en te spreken en erbij te kletsen. Alleen het is nu een beetje zuur dat het slecht weer is en dat de auto moet opladen en dat we nog naar huis moeten lopen. Het is droog, dus het doet niet zo. Niet, dus het is aan het spetteren. Gisteren hebben we door hardere regen gelopen. Maar ik vind het wel irritant. Zo, we hebben even lekker nasi gemaakt. Ook meteen wat meer gekookt, zodat we wat kunnen invriezen voor de bij. Goedemorgen. Het is vandaag maandag. En ik ben echt super gefrustreerd wakker geworden. Want en ik heb heel slecht geslapen. Dus ik was heel erg aan het dromen. Ik was voor mijn gevoel om het uur even wakker. En dan kon je in slaap komen. Michael zei ook op een deur van, wat ben je aan het draaien en aan het doen? En het was gewoon niet chill. En toen kwam ik er vanochtend ook nog achter dat mijn dagzak kapot is gegaan. En de dagzak, dit zijn de zakken die aan mijn benen zitten. En de nachtzakken die lus ik daaraan door. Nou, blijkbaar had ik het doorlussen niet helemaal goed gedaan. Waardoor die vacuüm trok, waardoor die niet goed doorliep. Toen kwam er te veel urine zeg maar in de dagzak. En die is dus kapot gegaan. Wat op zich logisch is, want dan komt er gewoon druk op. En dan kan dat natuurlijk niet weg. Maar dat had ik niet door. Want ik had gisteravond ook nog gedoucht. Dus die dagzakken waren sowieso helemaal nat geworden. En dat duurt al eventjes voordat het weer droog is. Dus ik was wel gewoon naar bed gegaan. Dus toen ik gisteren in bed ging liggen, toen was de zak al nat van het douchen. Dus ja, daar heb ik helemaal niet door gehad dat dat ondertussen vannacht dus kapot is gegaan. Dus toen werd ik vanochtend wakker en toen was dus het bed helemaal nat van die dagzak natuurlijk die lekt. Dus ja, dat is heel frustrerend, want ik heb dit weekend het bed gewassen en nu moet ik het bed nog een keer wassen. Het is nu 8:30 en om 9:30 moet ik in het salon zijn om te gaan werken. Dus ik kan twee dingen doen. Of ik ga het zelf fixen. Of ik moet nu de buurtzorg bellen. Die komen dan langs. Maar ja, ik heb zoiets van, ik moet nu naar mijn werk. En ik kan daar niet gaan zitten dat die dagzak niet werkt. Dus het moet eigenlijk nu opgelost worden. Dus ik ga het gewoon zelf proberen. Ik heb nu twee keer gezien hoe het moet. Dus ik hoop dat het gaat lukken. Ik zal even de camera een beetje anders zetten. Zo aan elkaar vast. En dit moet ik er dan even uithalen. Maar ik dacht dus dat er een soort van speciaal dopje was die ertussen gezet moest worden. Maar ja, die zie ik dus hier niet terug. Want ik moet gewoon precies hetzelfde doen als dat ze hier is gedaan. En volgens mij is deze er gewoon zo vlot erin gezet. Dus nou ja. Die ging wel heel makkelijk los. Het vorige was dat we iets meer. Oké, die andere haal ik dat dopje eraf. Serieus, is dit het? Dit is echt easy peasy. Oké.
Dan doe ik misschien die andere dag ook wel even een nieuwe. Als ik toch bezig ben. Ik heb dus een brief gekregen van Steding. En daarop staat: voorkom afsluiting van elektriciteit. Heel dramatisch. Maar blijkbaar heeft mijn energieleverancier, dus waar ik een contract heb, die hebben het gewoon niet doorgegeven aan Steden. Dus zo cool. Maar nu krijg ik die brief, dus ik ga maar even voor het geval bellen. We gaan dat lekker oplossen. Zo, ik loop nu even naar de salon. Mijn ouders die zijn nu momenteel op vakantie. En ik mag dan mijn moeder de auto lenen. Dus dat is echt heel fijn, want we hebben natuurlijk maar in de auto. Dus ik kan nu in plaats van lopend even met de auto naar de salon. En, want de scooter die staat bij de maak. En maar dan moet ik weer schakelen. En we rijden nu natuurlijk elektrisch. Dus ik moest echt even wennen, joh. Maar goed, het is goed gekomen. Ik had ook mijn oordopjes in, dus dan hoor je ook de auto nog eens niet. Dus het ging was een goede combi. Maar het zonnetje schijnt. Want die auto was, hoe noemen we dat? Helemaal slagen. Maar goed, hè? Oh, ik kan gewoon even lekker buiten lunchen vandaag. Super lekker. Heerlijk. Zo, nou ik heb heel de middag eigenlijk eventjes op mijn laptop gewerkt. En het is nu 3:15 of zo. Maar het is echt super lekker weer. Dus ik dacht, ja, wat kan ik nou eens doen dat ik even naar buiten kan? Dus ik ga nu even de stad in en even kijken, want ik wil een soort koffiehoekje maken thuis. Even kijken of ik daar iets van kan vinden en gewoon puur even buiten lopen. Is ook wel weer even goed, want het is echt zo lekker weer. Dus ik moet even lekker in het zonnetje. En ja, verder heb ik vanmiddag gewoon op mijn laptop gewerkt. Even wat dingen geregeld. Telefoontjes gedaan voor werk. Gewoon saai dingen, maar moet wel even gebeuren. Kijk nou, leuk. Zo leuk. Lekker hoor, hè? Nou, daar zit ik weer op de bank. Want vanmiddag, toen ik uit de stad kwam, toen had ik eigenlijk best wel last van mijn rug. Maar toen ben ik toch nog doorgegaan en toen ging ik plankjes ophangen in de keuken. Ja, en dat had ik dus gewoon niet moeten doen, want dat was gewoon te veel. En toen kreeg ik daarna heel veel last van mijn rug. En toen heb ik nog wel even gekookt en toen hebben we daarna gegeten. En toen ben ik echt op de bank beland en nu voel ik me gewoon niet lekker. Ik heb zo'n buikpijn. Ik weet niet zo goed waar die buikpijn vandaan komt. En mijn rug doet pijn. En ik denk dat dat mijn nieren zijn die pijn doen. Maar ja, dat weet je natuurlijk niet zeker. Wat het dan precies is. Wat er zoveel pijn doet. Dus ik ga toch maar even paracetamol slikken weer. En een tabletje voor de stuwing in mijn nieren. Geen flauw idee hoe dat heet. En mijn drain aan de linkerkant. Die was weer een beetje wat minder met bloeden. Maar dat is nu weer erger geworden. Dus die bloedt nu ook. En wat doe je nou, spastisch? Film het. Ik wil het niet filmen. Laat het je zien. Kijk, dit is de. Ik heb hem even uit mijn broek gehaald, maar hij is wel echt super rood. Dus ja. En dat was hij eerst niet. Dus misschien is er weer iets aan de hand. Ik heb geen idee. Ik weet niet wat het is. Maar het is gewoon vervelend dat ik me zo voel. Dus vanavond gaat er niets voor me gebeuren. Gewoon een beetje chillen. En ik hoop dat ik morgen dan weer nieuwe energie heb om die plankjes in de keuken af te maken. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag. En ik heb best oké geslapen. Wat heb ik hier nou? Oh, een pukkel. Ik heb best oké geslapen, alleen ik heb zo'n pijn. En ik word er echt scheid niet goed van. Ik baal gewoon echt dat ik zoveel pijn heb. Ik heb nu echt pijn in mijn nieren zelf. Dus ik ga daar denk ik wel gewoon medicatie voor slikken vandaag. Maar goed, ik baal er wel een beetje van. Ik ben net al even in de salon geweest, want Kim die komt een dagje helpen vandaag. En ik heb even de deur open gedaan. En toen hadden we meteen een klant die om 9:00 zou komen, maar die kon les met het niet meer. En dat is echt zo vervelend, want dan zit je helemaal ready in de salon klaar om te beginnen. En dan zit je eigenlijk een uur niks te doen. En dat vind ik ook echt wel sneu, want Kim die komt ons speciaal helpen en dan gebeurt dit. Dus dat is wel echt even vervelend. En dat is ook echt het onderdeel aan mijn werk wat ik gewoon zo niet leuk vind. Dat is
dat ik dan genoodzaakt ben om daar kosten ook in rekening voor te brengen. Want kijk, je hebt natuurlijk onmacht, maar ja, wij kunnen ook niks doen aan die onmacht. En Kim die zit wel ready in de salon om te beginnen. We hadden ook een ander klantje blij kunnen maken op dat moment. Dus ja, die regeling is er niet voor niks. Maar ik vind dat wel echt serieus heel vervelend om te doen. Ik vind dat gewoon echt niet leuk. Dat is echt een onderdeel wat ik echt niet leuk vind aan mijn werk. Dus ja. Echt vrede chaos. Want die potten die heb ik nieuw gekocht. Dus die oude die kunnen weg. En oh, dit is hoe de keuken eruit ziet. Dit is echt verschrikkelijk. Ik was hier begonnen met die blanks ophangen. Maar toen kreeg ik gisteren zoveel last. Dus toen moest ik stoppen. En Michael heeft gisteren nog een wasje gedraaid. Maar die heeft hij dus hier in de woonkamer opgehangen. Dus het is echt even chaos in huis. Dus ik ga dat maar eens even fixen eerst. Ik ben zo misselijk. En ik heb heel veel last van mijn rug. En ik voel me echt niet zo lekker. Oh, ik hoop echt dat het recht trekt. Irritant. Ik zie ook uit. Wallen, oh, wat erg. Today is not the day. Nope. Nou, ik heb niet zoveel gefilmd vandaag. Want deze dag was ook nou niet echt een hele bijzondere dag. Vanochtend kwam eerst nog even een vriendinnetje langs. En we hebben gewoon even thuis gechilld. Maar ik moest echt halverwege zeggen van, ik ben aan het vechten tegen mijn slaap. Dus ik moet echt gaan slapen. Dus toen heb ik 2 uur geslapen. Daarna kwamen er nog twee vriendinnen langs van de korfbal dan. En die, dat was wel echt even gezellig om weer bij te kletsen. En nu heb ik net ook nog heel even gechilled. En het is nu alweer 4:30. Dus ik moet strakjes gaan koken. En ik heb net even een receptje opgezocht op het internet. Want ik had echt even geen inspiratie. En ik heb eindelijk mijn koffiehoekje, die plankjes, nog opgehangen. Dit is het geworden. Ik moet het nog een beetje afstijlen. Maar ik hou dus tegenwoordig heel erg van allemaal die kleurtjes. Vind ik zo gezellig. Dus, en er staat, ja, hier staat nog even afwas. Maar koffiezetapparaat. En dan wil ik hier gewoon echt even iets gezelligs van maken. En dan lekker met een karamel smaakje van die dispenserspompjes. En dan wil ik eigenlijk ook nog meer kopjes. Want ik vind die kopjes gewoon echt super gezellig. En dan moet ik nog even mooi afstijlen. En deze heb ik dus ook gevonden. Die zijn zo leuk. Het zijn glazen roze lepeltjes. Heel leuk. En dan heb ik nog van die leuke glazen waar ik dan een latte macchiato kan maken. En dan moet ik nog even gaan oefenen met die opschuimer van het koffiezetapparaat. Dan kan ik tenminste gewoon lekker thuis een goed koffietje drinken. En dan hoef ik niet meer naar de stad daarvoor. Nou, ik lig nu in bed. Het is auw, mijn elleboog. Het is nu 10 uur. En helaas heb ik 38,1 graden temperatuur. Dus dat is wel iets verhoogd. Eigenlijk te veel verhoogd. Dus daar baal ik wel echt heel erg van. Dat verklaart misschien wel een beetje waarom ik zoveel pijn heb. En misschien zijn die insteekpunten wel weer ontstoken. Ik hoop het echt niet. Want dat zou echt heel zuur zijn. En ik heb morgen best wel een intensieve dag op de planning. Dus ik baal echt giga. 2 paracetamol en een tabletje ingenomen voor de stuwing en manieren. En hopen dat dat werkt. En we hadden de thuiszorg teruggeschroefd naar 1 keer in de week. In plaats van om de dag. Oh, maar nu denk ik, shit, hadden we dat dan niet moeten doen? Nou ja, goed, je weet het van tevoren nooit. Maar ik bouw wel echt giga. Dus ja. Goedemorgen, het is vandaag woensdag. En ik heb echt een super slechte nacht gehad. Ik heb heel veel pijn gehad en iedere keer koude rillingen en ik kon niet slapen. Ik voelde me echt ellendig en eigenlijk voelde ik me nog steeds ellendig. Maar goed, er staat vandaag eigenlijk iets heel leuks op de planning, namelijk we gaan kijken voor een pruik. En ik heb er best wel zo naar uitgekeken, omdat het ook gewoon een leuk uitstapje is met mijn zussen. Maar daarom baal ik er nu echt dubbel zo erg van dat ik me zo slecht voel. Want ik voel me echt heel slecht. Zoveel pijn. En ik moest vanochtend ook weer overgeven. Dus ik ga nu ook even de dagbehandeling bellen en vragen ja, wat ik hiermee moet. Nou, ik heb net weer gespuugd. 2e keer. En ondertussen had ik ook nog diarree. Dus dat is echt fantastisch. Ik heb net even het ziekenhuis gebeld. Of de dagbehandeling. En ze zei, ja, je mag wel gewoon naar Amsterdam vandaag. Maar op de terugweg moet je even bellen. En dan kijken hoe het met je gaat. En dan moet ik misschien dus nog langskomen. En dan gaan ze even naar beneden kijken, denk ik. En verder is mijn temp nu
38,6. Dus dat is kort. En dat voelde ik wel, want ik ben echt aan het rillen als een malle. Dus ik ga nu de bekende blauwe pil maar weer innemen. Oxycodon langwerkend. En dan word ik dan maar slaperig van, ja, dan maar slaperig. En ik heb ook al iets ingenomen tegen de misselijkheid. Dus ja, ik hoop dat dat dan gewoon gaat werken. En dat ik het nu niet allemaal weer uitspuug. Het is nu 8:55 en 9:15 komen ze me ophalen. Dus dan gaan we naar Amsterdam. En ik baal echt gigantisch, want ik had best zin in deze dag, maar nu echt totaal niet. Helaas. Oké, maar het heeft iets leuks besteld, namelijk een busje. We zijn nu onderweg naar Amsterdam, dus ik ga even proberen het op mijn hoofd te zetten. Had je gewoon je haar vast gedaan? Ja, ik had gewoon even zo een beetje strak naar achter gedaan. Maar dit vind ik nog wel leuk op zich. Zo'n andere doek. Ja, die vond ik denk ik nog het meest... Ik heb zeg maar gewoon thuis ook zo'n doekje voor... Nou, festivals draag je wel zo'n doekje zeg maar half op je hoofd toe. Daar moest ik ook wel een beetje aan denken. Als ik zeg maar mijn haar los deed, dan zag het ook nog wel zo goed. Zo doe ik een badmuts zo. Kijk hoe dit zit. Nou, het is niet verkeerd, toch? Nou, ik vind van alles wat er bestaat, zeg maar. Ik denk dan zo met die band dat het dan nog best minder erg is. Ik kan niet zo heel goed zien, wacht. Nou, zo kan het. We gaan er dan uitzien. Ja. Maar nu hebben we natuurlijk ook nog wenkbrauwen en wimpers, hè? Ja, klopt. Dus dat maakt het scheelt natuurlijk ook. Meer. Als ik een koud hoofd heb. Als je een koud hoofd hebt. Ja, dat is de achterkant. Dit is de achterkant. Ja, Oh ja, dan heb je zo'n... Ja, die heb ook van die sjans met zo'n sliert hier. Ja, maar ik dacht, dan kun je nog wel een beetje gewoon wegknopen zelfs, zeg maar. Dat je dat niet hebt. Ik ben die andere beter hoor. Ja, dat ziet er niet uit. Oh, wat erg. Die zwarte band maakt het ook zo heftig, zeg maar. Ja, nu voel ik me echt een kankerpatiënt. Dit zijn de pruiken waar ik allemaal uit kan kiezen. In verschillende kleurtjes. En ik dacht zelf een beetje aan een beetje kleur die bij mijn natuurlijke haarkleur komt. Dus waarschijnlijk een beetje deze pruik. Of zoiets. Ja, iets donkerder. Ja, precies. Nou, superleuk. Oh, niet normaal. Verschrikkelijk. Hier even deze. Hier zit natuurlijk allemaal haar onder. Ja, dit gaat er natuurlijk nog af. Ja. En dan maken we hier ook natuurlijk een beetje van die rommelige babyhaartjes. Ja, precies. Dat je niet zo'n strakke lijn hebt, zeg maar. Even. Half, zeg maar. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap wat je bedoelt. En hier zo'n plukje zo. Ja, het ziet er wel heel erg pruikerig uit nog, vind ik. Ja, vind ik ook wel een beetje. Wel de kleur oprecht mooi hoor. Ja, ja, kleur vind ik ook heel mooi. Ook gewoon bij mijn wenkbrauwen. Ja. Nou, ik vind het oprecht best wel mooi. De lengte is ook goed. Ze heeft er net even een krul in gemaakt, dus er zit een klein beetje krul in. Long time no see. Dat vind ik helemaal niet erg. Nou, daar liggen we weer op de spoed. Ze hebben bloed afgenomen en ze hebben urineonderzoek aangevraagd. En het is nu even wachten op de uitslag. Het duurt ongeveer een uur. Dus wachten. En dan gaan we even kijken wat eruit komt. Het zou dus kunnen nog een antibiotica kunnen krijgen. Maar dat gaan we zien. Ben je al moe? Mike moet morgen heel vroeg uit bed voor werk. Dus die baalt ook een beetje. Het is nu 10:30, 11 of zoiets. Helaas moet ik blijven. Dat is echt stom. Mijn witte bloed
blaadjes was heel slecht. Die waren te laag, waardoor ik zelf mijn infectie niet kan herstellen ofzo. Dus nu moet ik antibiotica krijgen en best wel een serieuze, zei hij. En dat is ook iets wat in de gaten moet houden, want het kan een bijwerking zijn van de chemo. Dat ik een lage witte bloedplaatjes heb. Laag aantal. Dus ja. Nou, ik lig nu op de acute opnameafdeling. Het is bijna 12 uur. En ik heb even een boterhammetje gekregen, want ik had geen avond gegeten vandaag. Dus. En ik kreeg een beetje honger. Dus, en Michael die is hier nu nog, maar die gaat zo naar huis. En dan ga ik lekker slapen. En hoe het er nu naar uitziet, moet ik hier wel een paar dagen blijven. Vind ik echt stom. Maar goed. Het is even niet anders. Ik zit nu aan mijn infuus. Dus hier heb je de infuuspaal. Die staat hier zo. En dan loopt dat infuus loopt gewoon zo in mijn piklijn. Die kunnen ze daar gewoon voor gebruiken. Toen ik de eerste paar weken in het ziekenhuis lag, toen moesten ze iedere keer in mijn arm prikken. Maar nu kunnen ze het gewoon via mijn piklijn doen. Dus dat scheelt weer een hoop. Dat is heel fijn. Dan ga ik even lekker slapen. Althans proberen om even te slapen. Goedemorgen. Het is vandaag donderdag. Donderdag. En ik heb vanochtend in het ziekenhuis geslapen. Ik heb best, niet zo heel goed geslapen. Ik werd om het uur een beetje wakker. En ik had vanochtend ook heel erg die kourillingen weer. Dus ik had heel koud en dan weer heel warm. En irritant. Ik ben nu even aan het ontbijten. Ontbijtje. Ik heb wel beter uitzicht dan de vorige keren. Even lunchen en ondertussen de Bachelor aan het kijken. En het is echt super lekker weer buiten, dus misschien ga ik straks nog even een rondje lopen. Als dat lukt. Ik ben een beetje over mijn dip heen. Ik had vanochtend echt even een bouwmoment. En nu gaat het iets beter. Gelukkig. Maar ik ben echt super moe wel. Ik heb natuurlijk van tevoren heb ik gezegd dat ik alles met jullie ga delen. Dus de leuke momenten, de mooie momenten, maar ook de minder leuke momenten. Maar ook momenten van ongemakkelijkheid. Ze hebben mijn drains nu op dit moment afgekneld. Om even te testen of ik op de natuurlijke manier ga plassen. En morgen een echo om te kijken of mijn nieren dit aankunnen. Als die heel erg zijn opgezwollen, dan kan het dus niet. Dus ik moet nu in een soort bovenplassen. Dat ziet er zo uit. Dus je hebt hier gewoon de badkamer in het ziekenhuis. En dan heb je zo'n po die zit in het toilet. En dan moet je daar dus inplassen. En dan kunnen hun meten hoeveel ik op de natuurlijke manier plas op dit moment. Superleuk. Goedemorgen. Het is vandaag alweer vrijdag. En gisteren heb ik niet zo heel veel meer gefilmd. Omdat ik best wel belabberd was eigenlijk. Er is hier heel veel bijgeluiden, dus ik hoop dat jullie mij goed kunnen verstaan. Maar in de tussentijd is er weer het een en ander gebeurd. Ik ben verhuisd naar een andere kamer, dus ik heb nu ook weer een ander uitzicht. Ik zal het even laten zien. Ik kijk nu op de ingang van het ziekenhuis. Ik heb gisteren hebben ze mijn drains afgekneld. Wat betekent dat ze dan gaan testen of ik dus op de natuurlijke manier ga plassen. En ik hoop echt dat goed is gegaan. Ze hebben dat gisteren gedaan en eigenlijk nam mijn pijn wel een beetje toe. Maar nu gaat het eigenlijk best wel heel erg goed. Dus daar ben ik blij mee. En vandaag krijg ik om 2 uur een foto van mijn longen. Want gisteren hebben ze ook nog een filmpje van mijn hart gemaakt. Of een echo. Omdat ze een ruis hadden gehoord bij mijn hart. Nou, dat was uiteindelijk allemaal goed. Alleen hebben ze wel gezien dat er vocht in mijn longen zit. Dus ze gaan een foto maken van mijn longen om te kijken wat er precies met dat vocht aan de hand is. En ik krijg ook nog een filmpje van, of een echo gaan ze maken van mijn nieren en van mijn blaas. Om te kijken of het dus goed gaat. Het feit dat mijn drains nu afgekneld zijn. Dus ja, ik hoop het echt. En, want als dat zo is, dan mogen mijn drains er namelijk uit. I hope so. Mijn koorts is gezakt. Oh, dat is ook heel fijn. Mijn koorts was gisteren, mijn temperatuur was 38,6. Dus dat was natuurlijk super hoog. En dat voelde ik ook echt. Want het ene moment was ik heel erg aan het zweten. Het andere moment was ik, voelde ik me helemaal rillerig. Maar nu voel ik me gewoon best oké. Ik heb ook goed ontbeten. Dus alleen maar beter.
Ja, en het is natuurlijk wel een beetje saai hier op de kamer, maar ja, ik kan wel op mijn gemakje mijn vlog editen. Dus dat is dan wel weer fijn. Ik heb net even lekker uit in het zonnetje gezeten. Was echt super fijn en ik krijg gewoon weer een beetje sproetjes en weer een beetje kleur, dus dat is ook heel fijn. Wat iets minder fijn is, is ik denk dat mijn haaruitval is begonnen. En ik baal echt zo erg dat dat in het ziekenhuis is en niet gewoon lekker thuis. Ik kan dus de hele tijd dit blijven doen. Ik weet niet of je het ziet, maar... Ja, het is zeg maar niet dat ik nu plukkenhaar vast heb, maar het is wel... Dat ik gewoon de hele tijd haar eruit kan blijven trekken. Dus ja, ik weet nog niet zo goed hoe ik me hierbij voel. Ik heb volgens mij ook nog niet echt kale plekken of zo. Nee, volgens mij niet. Maar ja, ik denk dat het is begonnen. Ik ben nu even aan het lunchen. En ik baal als een stekker dat ik gewoon nu in het ziekenhuis lig en dat ik nu mijn haaruitval begint. Ja, ik vind het gewoon echt niet leuk. Ga ik ook meteen denken, ik heb nog niks geregeld. Ik heb nu net een kort gegeven van mijn pruik, maar ik heb nog niks, geen mutjes of wat dan ook. Dus ik moet misschien maar even gaan bestellen. Even gaan bestellen. Ik vind het ook gewoon stom om aan nu alleen te zijn. Oh my god, je kan me echt niet blijer krijgen, maar mijn drains zijn eruit. Oh. Echt, eindelijk van die stomme dingen af. Nou, dat voelt echt gewoon fantastisch. En ik mocht een filmpje maken van hoe ze eruit zagen. Dus dat is ook echt superleuk. Dan kunnen jullie letterlijk zien wat er in mijn lijf heeft gezeten. Maar aan de ene kant had ik geen pijn. Ja, het voelde een beetje apart dat ze zeg maar eruit gingen. De verpleegkundige heeft het gewoon gedaan. En dan moet ik zeg maar heel hard uitzuchten. En dan trekken ze hem er gewoon uit. Maar van binnen zit er een lusje. Dus ze doen eerst een soort van draadje doorsnijden. En dan gaat dat lusje er dus uit. En dan kunnen ze hem eruit halen. En aan de ene kant ging het dus vrij goed. En aan de andere kant had ik wel iets meer pijn. Maar er zit ook een soort van... heel apart plekje qua zwelling en dat ziet er ook een beetje raar uit, dus en die doet ook heel veel pijn. Die moesten ze daarna ook schoonmaken en even ontsmetten en dat deed ook echt super veel pijn, dus toen moest ik wel even janken, maar nu ben ik weer een beetje bedaard en oh, ik ben zo blij dat ze eruit zijn, echt eindelijk gewoon van de stoel dingen af. Dat voelt gewoon zo als een opluchting. Want toen hoef ik niet meer iedere avond die nachtzakken eraan te doen. En dan heb ik niet veel minder kans op infectie. En dit voelt gewoon echt als even een vreugdemomentje. Het is een beetje jammer dat ik dat helemaal in mijn eentje hier moet beleven. Maar ik ben blij dat ik nu een vlogcamera heb. En dat ik lekker tegen mijn vlogcamera kan lullen. Ik ben echt heel blij. Oké, nou dit zat dus in mij. Dit is die drain. Echt cool. Zo, vanmiddag zijn mijn opa en oma even langsgekomen en mijn tante. En toen hebben we lekker gewoon even beneden in het restaurant gezeten. En nu is het 6:30 en Michael die heeft frietjes meegenomen. Want we mogen best wel vieren dat vandaag mijn drains eruit gaan. Dus zijn we lekker frietjes aan het eten samen. Wel een salade besteld om in ieder geval een beetje aan mijn groentjes te komen. En we zitten gewoon lekker even samen een frietje te eten. En Michael eet een pot appelmoes. Nou, vanavond was Michael er natuurlijk. Dus we hebben samen een frietje gegeten. Maar ja, het was eigenlijk helemaal geen leuke avond. Want ik moet alleen maar janken. En ik had mezelf net weer een klein beetje bij elkaar geraakt. Maar toen kwam een verpleegkundige en die vroeg hoe gaat het. En toen brak ik weer. Ik vind het gewoon zo confronterend.
irriterend om haar uitval te hebben. En dan had ik gewoon niet verwacht dat ik dat zo heftig zou vinden. Wat ik vooral echt zo zuur vind is om niet thuis te zijn en gewoon hier te zijn in het ziekenhuis. En ik had het gewoon anders verwacht. Ik had gewoon, als je thuis bent, kan je er zelf voor kiezen wanneer je naar buiten gaat. Of dat mensen bij jou thuis komen. En dan kan je zelf, heb je dan in de hand. Kijk, dan confronteer je jezelf ermee. Maar dan hoef je het nog niet naar de buitenwereld te brengen of zo. En nu kan dat niet. Want in het ziekenhuis zijn er gewoon continu mensen. Continu een andere verpleging. Ze lopen gewoon je kamer binnen, zeg maar. En ze moeten dat doen of dat doen. En ja, ik vind het echt verschrikkelijk. En ik kan er wel met Maaike over praten, maar Maaike blijft ook gewoon een man, snap je? Ik denk dat dat als voor mijn vrouw zijnde ook gewoon een heel ander gevoel is of zo. En ik heb er gewoon heel veel grapjes over gemaakt. En ik sta overal heel sterk in. Maar op een of andere manier kan ik hier gewoon niet sterk in staan of zo. Het lukt me gewoon echt even niet. Ik heb even gedoucht. Het is nu 10:45. En ik ben weer een beetje oké. Ik zit trouwens ondertussen weer aan mijn infuus. Die hadden ze losgekoppeld. Want ik heb nu weer mijn antibiotica kuur. En ik heb nu een soort van retinol fast release wrinkle reducing night serum. Een proefje. Ik heb altijd 100.000 van die dingetjes. Nou, en nu komen die goed van pas. En ik dacht, als ik nou een klein beetje gebruik, dan kan ik misschien, ik weet niet of dat gaat werken, maar een beetje nog gebruiken voor morgen. Want er zit altijd zoveel in zo'n zakje. Het is echt super vloeibaar. Oh, dat is meer dan genoeg. Als ik dan straks niet meer voor mijn haar kan zorgen, dan maar goed voor mijn huid zorgen. Dat die er helemaal clean uitziet. Ik heb dus echt sinds een paar dagen dat mijn mondhoek hier, gewoon een uitgescheurde mondhoek heb. Terwijl ik doe helemaal niks met mijn lippen. Maar ik heb wel heel lang een hele droge mond gehad. Zo, wat is dit voor spul? Het stinkt ook echt een beetje. Schetsie, ik had echt even zin in iets lekkers voor mijn gezicht. Dat is dan maar jammer. Ik heb een of ander goor spul erop gepleurd. Ja, ik vind hem echt stinken. Ik ga hem weggooien. Goedemorgen. Het is vandaag zaterdag. En het is toch woensdag, woensdagavond opgenomen, dus donderdag, vrijdag, zaterdag, ochtend 3 in het ziekenhuis. Ik denk als iemand nu vraagt hoe gaat het, dan barst ik weer een jank uit. Dus daar moet ik het nu even niet over hebben, want het is nu 6:30. Ik heb echt gewoon slecht geslapen, want ik werd echt de hele tijd wakker. Ik moest om 3:00 naar de wc. Ja. 6:00. Gisteren om 12:00 is er nog een infuus aangesloten, maar voor mijn antibiotica kuur. En ik weet niet precies hoe lang het heeft geduurd, misschien 30:30 of 1:00 of zo. Toen hebben ze hem weer losgekoppeld, want ik was blijkbaar wakker. Maar voor heb ik echt niks te slapen. Ik wil gewoon naar huis. Thuis slaap ik gewoon beter. Ook niet altijd even goed, maar dan heb ik in ieder geval Maaike. Kan je Maaike wel even een knuffel geven en dan slaap ik misschien wel weer iets beter. Het is wel echt chill dat ik die trainings niet meer heb. Dus dan kan ik lekker s'nachts wel gewoon draaien en zo. Lekker mijn zij liggen. Het is nu 10:30. Ik heb net mijn ontbijtje gekregen. Dus ik heb even op schoot nu.
Ik haalde net mijn haar elastiekje eruit en ik had een hele pluk haar in mijn hand. Ik wil gewoon naar huis. Nu. Het is gewoon verschrikkelijk dat je dit alleen moet meemaken. Oké, ik heb net mijn hele hart uitgestort bij de verpleging. Ik heb echt gesmeekt of ze iets voor mij kunnen regelen dat ik naar huis mag vandaag. Want dit is gewoon niet goed voor mij om hier nu te zijn. En ik ga nu even mijn haar borstelen. Dat heb ik eigenlijk niet meer gedaan sinds dat ik erachter kwam dat het aan het uitvallen was. Want ik durf niet. Ik zit nu alleen te denken, misschien is het niet handig om te doen op bed, dan liggen al die haren hier. Ja, jullie kunnen het denk ik niet zien op camera, maar ik haal nu mijn elastiekje eruit. Ja, onmogelijk om het vast te leggen. Hoi! Die kamers. Ja, is goed hoor. Twee keer er doorheen. En nu heb ik al dit. Het is echt verschrikkelijk. Nou, ik heb nu echt heel voorzichtig gekalmd. Ik mag naar huis. I'm so happy. Ik stond helemaal in de aanval met 20.000 redenen waarom ik hier niet ging blijven. En ik was er niet mee eens als ik hier zou moeten blijven. Maar het was allemaal niet nodig, want ze zei, je mag naar huis. Ik moet mijn antibiotica kuur nog wel afmaken, maar mag in tabletvorm. En ik moet heel goed eten, want ik weeg wel erg weinig. Maar ik mag naar huis. I'm so happy. En Michael heeft een broodje voor me gehaald. Dus die gaan we nu even lekker opeten en genieten van dit moment dat ik nu naar huis mag. Onderweg naar huis. Ik ben blij. Ben je ook blij? Heel blij. First things first. Vitamine D. Ik ga even een gezellig spelletje doen. Heb je goed... geen wormen. Ben je te veel? Wat ben je aan het doen? We hebben net het pakket uitgepakt, wat we binnen hebben gekregen met de producten die hier allemaal staan, die we hebben besteld om een leuke actie mee te gaan doen in de salon. En ik ben nu even de voorraad aan het tellen. En wat hebben we hier allemaal? We hebben hier allemaal verschillende soorten producten voor de handen, voor de voeten, zeep om je handen mee te wassen, desinfectiegel, hand- en cuticle cream, voetencreme. We gaan hier binnenkort een superleuke actie mee doen, dus kijk zeker even op Instagram, Studio DAF. Ik heb even lekker gechilled en de Verraders gekeken en Michael die is met vrienden weg. Het is vandaag zaterdag en morgen zondag en het is nu 10:30. We hebben nog even een nieuwe antibiotica kuur opgehaald, want ze hadden de verkeerde gedaan. Die ga ik nu innemen en daarna ga ik gewoon lekker naar mijn bed. Tjollos, ben blij dat ik thuis ben. Goedemorgen, het is vandaag zondag en ik ben eigenlijk een beetje vergeten de weekvlog af te sluiten, maar dat maakt niet uit, want dan doen we dat gewoon nu. Het was natuurlijk ook nogal druk met het ziekenhuis en alles. De weekvlog dus afsluit, superleuk dat je weer hebt gekeken. Vergeet niet te abonneren natuurlijk en vergeet ook zeker niet de volgende video te kijken, want vandaag ga ik kaal namelijk. Spannend! Kaal! Ja, zeker even de volgende video kijken. Doei! Nee, geen grapjes.